wat zit je doen met deze week? Windbuilheizen op een ruiver. En binnen 2300 handtekeningen opgehaald voor de Wolfsberg. Dit is wat is te doen. Afgelopen zondag wordt er het Windbuilheizen op een ruiver. Zitten weer s'avonds voor de stomme kas. Kieks goede tijden, bedurftig is pas. Totaal niks te doen, hier wie tegen de boet. Dan vult ze het jeuken, wil ze even stroet. Dan belt ze familie en hou al die brun. Kwartier om te feesten, stil zitten in de zon. We pakken ons samen en laten ons gaan. En stappen weer binnen, is de rustie gedaan. Hier ga je de tak eraf, hier gaan de hoeden rood. Hier is een party los, rijden is het. Hier ga je de tak eraf, de fundering hield het niet meer goed. De glazen gaan weer rond, door het publiek wit. Want voor God ik niet naar bed. Harry, Ber en Trina lopen achtereen. Oma Leda is nu nog aan met zijn houten been. Nel met de rollator en Mie van Honger 3 dansen de seertaki samen zie aan zie. Alles tijd te springen, het is hier echt te gek. En Tru van 100 kilo springt die Frans in de nek. Dus pak ik weer samen en laat ik maar gaan. En dood met me met, dan is de rust zo gedaan. Hier ga je de tak eraf, hier gaan de route rood. Hier is een party los, rijden is het. Hier ga je de tak eraf, de fundering hield het niet meer goed. De glazen gaan weer rond, door het publiek wit. Want voor God ik niet naar bed. Nu niet zitten komens van die kruk. Scheden zoet is sloepen of schee doet de zuk. En pak die god vals en dead en even die spring. Want die geide dag daar verschil met niks zing. Hier ga je de dag eraf, hier gaan de route rood. Hier is een party los, geide is het. Hier ga je de dag eraf, de fundering hield het niet meer goed. De glazen gaan weer rond, door het publiek wit. Hier ga je de tak eraf, hier gaan de route rood. Hier is een party los, rijden is het. Hier ga je de tak eraf, de fundering hield het niet meer goed. De glazen gaan weer rond, door het publiek wit. Binnen 2300 handtekeningen zijn opgehaald voor de Wolfsberg te behaaien. Afgelopen maandag is echter besloten dat de uitbreiding van de Lommerbergen richting Wolfsberg doorgaat.
Dit wordt wat is te doen voor deze week. Heb je ook een leuk item? Stuur dat item dan op naar tim@tvhebben.nl. En wie weet zal uw item volgende week in wat is te doen te zien zijn. Bedankt voor het kijken en keer tot volgende week.